ben Emil Zomer, ik ben eigenaar van Signavure. Signavure is een bedrijf dat zich bezighoudt met zijning in de breedste zin van het woord. En in het bijzonder engraving en cutting. En voornamelijk het snijden en graveren met de laser. We hebben een 4-tal medewerkers en we zijn gevestigd in het Noord-Hollandse Nieuw-Vennep, onder de rook van Schiphol. En dan moet je denken aan verschillende materialen zoals acrylaten uiteraard, voor gevelbelettering of in-store reclame. Daarnaast ook RVS panelen, maar eigenlijk van de breedste zin van het woord. Van een horloge tot aan een vrachtwagenbeletter, zeg maar. De technologie van laser heeft mij altijd al geboeid en om op de vraag te antwoorden, wat heeft het mij gebracht? Ja, op de eerste plaats natuurlijk heel primair omzet, maar ook enthousiasme binnen ons bedrijf, binnen onze medewerkers. En wat ik zie in de lasertechniek is niet alleen de ontwikkeling in de materialen die gebruikt kunnen worden met lasers, in tegenstelling tot vroeger, maar ook de technieken en de vraag van een display, van acrylaat of van hout tot aan, markerende plaatjes en zo. Heel breed. Ja, de lasertechniek is in onze optiek onmisbaar geworden voor onder andere een aantal zaken. Dat wil zeggen het hout graveren en het hout snijden. In tegenstelling tot de CNC-gravering, wat we ook hier in huis hebben, kun je met hout veel mooier graveren, donker graveren. Maar niet te vergeten natuurlijk het op een mooie manier acrylaat snijden. Met name dikkere acrylaten, vandaar dat we de Speedy 400 120 watt hebben. Daarmee kun je tot 19 mm glas zuiver snijden. Ja, en dat zien we steeds meer terug bij klanten die dikkere acrylaten willen hebben. Ja, als Signavure hebben wij voor Trotec bewust gekozen om een aantal redenen. En de belangrijkste reden zal ik even aantippen. Natuurlijk de kwaliteit van de lasergraveringen zelf en het snijden daarvan. Minstens zo belangrijk het bedieningsgemak. Maar in één adem wil ik ook graag noemen het hele serviceapparaat van Trotec erachter. Dat wil zeggen, je bent afhankelijk van de machines en de continuïteit. Dan is het minstens net zo belangrijk dat de service en de techniek daarachter minstens net zo belangrijk. En dat is wat ik als zeer positief ervaar. Op het moment dat er iets is, dan wordt er snel en adequaat op gereageerd. En dat is een van de belangrijkste redenen waarom we als Signavure voor Trotec gekozen hebben. Ja, we hebben voor de volgende Trotec systemen gekozen, natuurlijk in de loop der jaren ontstaan. De Speedy 360, 80 watt. De Speedy 400, 120 watt. En daarnaast vrij recentelijk de Speedy 500, de Q500 en de R500. En dat zijn met name de grote machines om grotere materialen te kunnen snijden. Ja, ik had het zojuist over de grootformaat lasers van Trotec. Sinds kort op de markt, eigenlijk de betaalbare systemen moet ik zeggen. En dat heeft ons ook wel de gelegenheid gegeven om grotere materialen te snijden en te graveren. En dat is iets wat naast de Speedy 360 en de 400 die we nu al hebben, die we puur eigenlijk meer gebruiken voor het graveren, heeft ons de mogelijkheid gegeven om, ja, wat ik al zeg, groot formaat displays te maken in hout en vaak ook in acrylaat. Ja, Trotec heeft in belangrijke mate bijgedragen aan de winstgevendheid van Signavure. Ten meer omdat we ook steeds zien dat binnen onze portfolio steeds meer vraag is naar lasergravering en lasersnijden. Heeft er ook toe geresulteerd dat we ons pand hebben moeten uitbreiden omdat we meer lasers hier inpandig hebben. Ja, grosso modo heeft Trotec ons veel gebracht in een positieve zin.